Nog kinderen die voetballen of iets aan sporten? Bij mijn weten heb ik geen kinderen, dus ik denk ook dat ze voetballen. Nee. Ik denk dat die kans vrij klein is. Als ze er al zijn, dan verbied ik ze dat bij deze niet voetballen. Oh, waarom? Nou, omdat het geen sport is. Nee, ik heb geen kinderen, dus dat kan ik ook niet. Maar die Duitsers, zo spelen ze altijd, hè, Duitsers. Op het laatste moment gaan ze er helemaal voor en dan hebben ze hem te pakken. Ze hebben ze toen in 1974 ook gewonnen, waar ik nog steeds emotioneel onder word. Als ik over nadenk aan mijn vader, maar goed, ze zijn heel leuk. Wat is het wonder? Ik heb nog een vraag. Weet je met welke bal er in 1974 werd gespeeld? Met welke bal? Ja. Je bedoelt een soort? Ja, soort. Welke, wat was de naam van de bal? Van welke merk was het? Oh, van welk merk? Nou, dat is natuurlijk uit, dat weet ik nog uit mijn hoofd, dus Adidas geweest. Adidas? Ja, was Adidas bal. Ja, kijk, namen van spelers weet ik niet, maar alle wedstrijdballen van alle grote WK's en EK's ken ik aan mijn hoofd. Ik speelde vroeger ook voetbal, maar was je ook goed met iets, met de bal? Nou, ik zou je vertellen, met sporten ben ik nooit een uitblinker geweest. Nee, ik vond het altijd maar zinloze verplaatsingen en moeite en zo. Nee, dat heb ik altijd al gevonden. Ik was lang, dus ik was altijd meenemen met basketbal. Dat vond ik verschrikkelijk. Zo man, zo rennen over zo'n stukje. Voor die bal heb ik ook veel gedaan, moest boven de net uitkomen. Ja, maar je wordt er nog eens mee geconfronteerd met het feit dat je dan... Kijk, ik heb een grote bek, dus ik zeg vaak dingen, maar dat moet ik dan ook ineens bewijzen. Ja, ik was laatst in Griekenland, ze zijn blijven basketbal, hè, muziek veel. Dus toen vroeg ik iemand, heb je daar sport gedaan? Ik zei, ja, ze vroeg basketbal. Oh, basketbal, was je goed? Ik zei, nou, ik kon nog redelijk goed basketballen. Ik ga een beetje opscheppen. Nou, dan lopen we de hoek om, basketbalveld. Hij zei, nou kom, dan gaan we gelijk even een wedstrijdje doen met de paar gasten. Dan ga je gelijk, dan val je gelijk door mijn mond. Dus ik ga er ook helemaal niet meer op scheppen. Ik vind Jeu de Boel al een uitdaging genoeg, eerlijk gezegd. Ik word ook wel aangemoedigd over zin gehad. Hey! Hoppa! Hey.